Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Was sweet konaini ina datra usopara marigo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu eknap dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anu tu hi strefi dat we kon nanga egi siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hoor not lo, tambri binu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan in Suriname. Corruptie schandaal is stapelen alleen maar op. Cultuur TV is signing in. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Cultuur TV Open Mic. Welkom in Sweetie Suriname, 17e rijkste land van de wereld. Pe adjon pofutu no tana de chiningre uwa de bigiwan ook toe applying. Dus nu de na adjon pofutu komita a 25 mei 2025. Je jump of ja, je jump of Godrape. Je bon kastong. We zitten met de heer McDonald, waar we zullen hebben over de ware woorden die niet zo mooi zijn, maar mooie woorden die ook niet waar zijn. En meneer McDonald, bent u nog steeds in shock van de nieuwsberichten van de afgelopen week? Het was schokkend, het was gewelddadig. Aan de andere kant was het verrassend. Weet je, wat heeft u het meest geschokt van de week? Eerder gezegd meer die aanrijdingen en al dat soort zaken die zich hebben plaatsgevonden de afgelopen dagen. Zeker dat van waar er volgens mij 1 dode en een aantal gewonden te betreuren zijn, ergens in die Gandhiweg. U weet, heel vaak zei ik het en ik ga het blijven zeggen in dit programma. Van, we leren het maar niet om netjes te rijden in het verkeer. Om ons te gedragen, want er is ook een gedragsnorm. Toch? We hebben gebrek aan gedrag in het verkeer. Het moment dat iemand een geweldige nieuwe auto rijdt of weet ik veel wat, dat die rekas niet eens een sap van omgedragen hoe ze heeft morgen. Toch? Ik vind het jammer, omdat als u naar onze samenstelling kijkt, toch nog geen 700.000 inwoners. En onze wegen en alles, dan praat ik niet alleen over de slechte wegen, maar onze wegen zijn geen snelwegen waar je dus urenlang met een bepaalde snelheid kan rijden. Voordat je denkt moet je afremmen, of voor een drempel, of voor een hoek, toch, waar je geen voorrang hebt. En het jammerlijke is dat heel veel Surinamers, de man nou sabi,
rijden op de passie. Omdat ze gewoon geen verkeerslessen trouwen niet eens wat rijbewijs. Toch? En als je geen rijbewijs hebt, dan is het in de meeste gevallen zo dat je niet eens lessen gevolgd hebt. Anderen hebben weer een rijbewijs, maar ze hebben geen lessen gevolgd. Dat is ook even erg en crimineel. Want ik ga volgen les. Voor ik sabasani. Want ik kan bij een rijbewijs, maar je hebt notie. Weet je hoeveel mensen geen borden en verkeerssituaties kennen? Mijn broer had door het ook op een bord nodig. Amano sapsana wegen van gelijke rangorde. Dat wil zeggen, het verkeer dat van links af van je ook uitkomt. Ja, het verkeer dat van links uit aankomt, heeft voorrang. Ja. En zo, ieder die daar op de hoek staat, als 4 auto's staan, toch, dan moet iemand beginnen. Ja, dus zolang je een auto links van je hebt op een hoek met gelijke rangorde, dan moet je die man voorrang verlenen. En als je dat niet weet, dan ga je het ook niet weten toe te passen. Fietsers kennen het niet, bromfietsers kennen het niet, autobestuurders kennen het niet. Heel veel buschauffeurs kennen het niet, truckchauffeurs kennen het niet. Gelooft u me? Wij maken ons verkeer zelfs super onveilig. Moet er een politieman op elke hoek staan? Iemand van de MSD? Nee. We hebben ook een eigen verantwoordelijkheid. We eigen verantwoordelijkheid ook toe. En kijkt u alleen maar, we hebben nog een paar maandjes te gaan. Kijkt u hoeveel dodelijke gevallen, verkeersongelukken hebben plaatsgevonden. En wanneer je dan de toedracht ervan natrekt, dan zie je van eigenlijk Annebe Moeso, jongen. Ja, toch, als we even een beetje voorzichtiger waren. Ik leg mensen altijd uit, mijn kinderen weten het. Ga op tijd uit huis. Hoe we hier zijn, overal 4. Als ik binnen een uur ergens moet zijn, waar ik ongeveer een uur zal moeten doen overweg, dan moet ik bij mijn biggie weer. Alleen dat ik lekker relax 50 kan rijden. Wie mij goed kent, saptak me, if je dan bakka in om apagera, anders im longal me in tavrij. Ik heb geen haast. Je kan, en dat houden vooral de jongeren, jammer genoeg ook enkele ouderen hoor, maar over het algemeen de jongeren, de mensen die of geen rijbewijs hebben, of het pas behaald hebben, die snappen niet dat rijervaring iets is dat jaren in beslag neemt, dat het je eigen wordt. Toch? Je moet het je eigen maken. En hoe doe je dat? Door voorzichtig en veilig te rijden. Je kan een auto makkelijker beheersen wanneer je 60, 70 rijdt, dan wanneer je 170 rijdt. En dat beseffen heel veel mensen niet. Tegen mij rijden Amarok, de Tundra, de Hilux en weet ik veel, toch? Al die geweldige auto's die men nu rijdt. Ja? U ziet het toch, je hoort vaak, Mark X na dede wadji na dede wadji. Jij bestuurt dat voertuig, toch? Jij geeft gas. Het is tot nu toe hebben we nog geen auto's hier die als een robot alles doen. Dat, Igos Dong, je zegt van, ik lely door op de Amazon, u hoeft niks te doen. Nee toch? Jij bestuurt dat voertuig. Jij hebt de controle over het stuur van het voertuig. Maar je ziet mannen rijden. Am I down dat? Lekker aan mij schrijven voordat je denkt. Vooral als je de hele nacht hebt gezopen. Niet gedronken, gezopen. Want als je drinkt, in elkaar drongen. Je drongen tegen suip. Ik moet het gewoon zo hard zeggen. Want je weet dat je bestuurder bent. Dan moet je toch erop letten dat jij niet in beschonken toestand verkeert. Dat moment dit dat voor een probleem. Gelooft u me. Je gaat dat voertuig niet kunnen controleren. Niet onder controle kunnen houden. Als je met 1 vinger... Ik heb gevallen gezien. Die man rijdt 100 zoveel. Even ja man. 1 vinger. Aan mij hoor om dit spelen voor een stuur. 1 klein steentje. Met die auto's van tegenwoordig met een powersteering. Super licht. En hoe harder je gaat, hoe lichter het stuur wordt. Dat wil zeggen, je moet je stuur steviger vasthouden. Weet je hoeveel mensen hun stuur verkeerd vasthouden? De juiste houding om een stuur vast te houden is 10 voor 2 uur. Die is namang. Want dan heb je de volledige controle. Want bij een klapband, meneer, en een één keer rem intrappen. Als het een schakel is, schakel jij terug. Als je in 5 bent, ga je in 4, 3 enzovoort. Totdat het voertuig tot stilstand komt. Ja, als je een automaat bestuurt, broer, is klapband controleren. Ja toch, je hebt een klapband links, probeer dat voertuig, want dan gaat hij altijd hellen naar de kant waar je die klapband hebt. Dus probeer het te corrigeren om recht te houden.
En dan heb je dat auto in 2. Is in drive toch, is dat in 2. Maar ook een vaartje, je pot in 1. Klaar. Maar het is controle, want jij als bestuurder, het moment dat jij je hoofd verliest, wat about die andere mensen in dat voertuig? Ja toch? Maar heel veel chauffeurs, daarom zeg ik, men moet eigenlijk vanaf de rijscholen zou men moeten bezig zijn. Je bent geslaagd, oké, maar nu gaan we verder met het traject van defensive driving. Je moet kijken, heel veel grote bedrijven, vooral die multinationals, die doen het. Je bent verplicht, anders ga je geen voertuig van het bedrijf rijden. Zelfs Staatsolie doet het. Vroeger had je bij de Suralco, Billiton had je het ook. En al die grote mijnbedrijven, die goudbedrijven zoals hoe is het zo weer, Surgold en zo. Ja, Newmont, meneer. Ja, I am gold. Brada, je moet het hebben. En het werkt. Kijkt u, dan ga ik ook één ding zeggen. Wie het niet met mij eens is, daar hebben die pech. Maar kijk. Want die militair weet wat hem te wachten staat bij de MP. Als hij in beschonken toestand, in uniform, een aanrijding veroorzaakt door zijn schuld. Vanwege roekeloos rijgedrag. Of terwijl je aan het werk bent, ben je gaan zitten drinken. Broer, als de wetten verslapt zijn, laat men het nog meer aanscherpen hoor. Zelfs agenten, ik hoop niet dat ze boos worden, maar het is de waarheid. Tijdens dienst in uniform zit men te drinken. Je gaat op een politiebureau om misschien een zaak van je af te handelen of wat dan ook. Die man stinkt een uur in de wind. Als hij tot je praat. Ja, de man zijn hele lichaam ruikt naar alcohol, riekt naar alcohol. Hoe ga je op straat een zaak komen onderzoeken? Of je gaat naar een melding van een aanrijding waar iemand in beschonken toestand iemand anders heeft aangereden. Dus de onderzoeker is nog dronk, is nog in nog beschonkener toestand dan de veroorzaker van die aanrijding. Wie corrigeert wie? En zo ook binnen de politiek, meneer. Wij moeten gaan leren om niet bang te zijn om elkaar te corrigeren. Daarom van deze plaats uit begin ik mijn voorzitter, mevrouw Simons, mevrouw Jennifer Simons, toch te feliciteren en tegelijkertijd ook super te ondersteunen met dat van die ethische gedragscode. Want ik heb gemerkt dat volgens mij, om antwoord te geven op dat van die schok, gelooft u me, ik was niet geschokt hoor, want ik heb zoveel dingen in het leven meegemaakt dat ik niet meer in shock raak van niks. Kijkt u, bij elke verkiezing moet u kijken. Want nu is het open season, hunting season. Hoe noemen ze het weer bij NBA? Transfer season. Wanneer jij een gedragslijn hebt, wanneer je altijd hebt opgesteld als iemand die transfervrij is. Dat wil zeggen dat je dus nooit de partij, maakt niet uit wie hoor. Ja, want ik zit niet hier om mensen uit te schelden of wat dan ook. Maar u weet, ik zeg de dingen gewoon scherp zoals de dingen zijn. Als een NDP'er, laat me bij mijn partij beginnen. Als een NDP'er plotseling, zoals hoe de dag verandert naar de nacht en hoe de nacht verandert naar de dag, plotseling vindt van dat hij of zij zich niet meer lekker voelt bij de NDP. En allerlei dingen kan, mag. Maar weet u wat ik mensen altijd probeer uit te leggen? Nokos kaimama. Teno abrali baiten. Verbrand de schepen achter jou niet. Want jij en je partij die je nu loopt te vergruisen, denkt te moeten vergruisen. Jullie hebben ook goede tijden gehad, toch? Heb je op de een of andere manier niet genoten van de partij? Meer dan andere partijleden die dat nooit hebben gehad. Wanneer ik hoor dat mensen zeggen dat ze ontevreden zijn, dan vraag ik me af, heb je wel binnen je huis gekeken? Heb je wel op je erf gekeken? Ben je wel even bepaalde paparazzen nagegaan? Hoeveel huizen, erven en allerlei dingen jij hebt gekregen van je partij, die anderen nooit hebben gehad? We moeten ophouden om ons als politieke hosselaars op te stellen. We moeten ophouden om, en dan zeg ik dit naar alle partijen, maar u weet hoe ik ben, ik begin bij mijn partij. En daarom zeg ik zit niet hier, omdat ik
mij stel achter dat wat mevrouw Simons bezig is te doen. Meneer, hoe laten wij het voorbeeld geven om onze partij te zuiveren, want wij kunnen het doen. Anderen zijn bang om het te doen. Anderen gaan het nooit doen. Want ethische normen en waarden is een vies woord in die mensen hun ogen. Men houdt van dat dieftig gedrag, dat boevengedrag. Tekkie, nyang, disi, dati. Kijkt u, isap te mij takkie. Dan weet ik dat sommige mensen denken van, joh, deze man, jongen, maar ze klets, jongen, maar ze weer jongen, en bla bla bla, en allerlei dingen. Ja. Maar laat men zeggen dat het niet waar is. Dan kijkt u net Munderweg. Kijkt u een dienstvoertuig hier van regering Santoki. Een dienstvoertuig hoor. Een van de nieuwste Toyota's CVR of wat dat ding is, een Toyota. Ja? Ik heb het kentekennummer ook in beeld gebracht, ik breng het zo in beeld. Want dat is ook iets dat mensen al de hele tijd doen. Hè. Vanaf ze zijn gekomen, de nieuwste auto's aanschaffen. En het is gewoon een privéauto, maar er is geen geld. Ja, komt u goed in beeld? Ja. Mooi. Toch? Ik ga zo meteen het kentekennummer voor u in beeld brengen. En mensen van de VAP mogen boos worden, ik heb niks te maken met ze. Ik ben bezig het volk de ogen te openen. En wie het ook is, wie is nou maar van mijn partij? Kijk u die auto hier, kijk. Oh, CHR heet die auto. Toyota CHR, kijk die. De man en hoogstwaarschijnlijk zijn vrouw. Ik hoop niet dat het een buitenvrouw is, maar de man en zijn vrouw zijn gestopt bij een groentezaak. Ja, ziet u het nummer goed in beeld? Mooi. Ja, laten de kijkers en luisteraars nationaal en internationaal zien dat Makko geen behoefte heeft om voor mensen te liegen. Want weet u wat, denkt u dat deze auto, door deze meneer, wanneer de VAP straks de deur gewezen wordt, wanneer ze teruggefloten zijn, denkt u dat zo iemand deze auto gaat inleveren? Meneer, als u dus ziet, de nieuwste D-Max, de nieuwste Ford Rangers en zelfs Raptors worden gekocht. En dan krijgt hij even een dienstblad. En u weet, hier in dit land vergeten we snel toch, voor zich denk je. Zelfs nummerplaten worden agamas. Want hij change kleur of blauw wordt geel. En geen haan die ernaar krijgt. Maar het zijn de mensen. Toch? De minister van OW, die mevrouw. Die welbespraakte mevrouw, die altijd alles en iedereen met de grond denkt gelijk te maken. Toch? Ze heeft geen oog en oor voor dit soort dingen. Nee. Zij stelen niet. De VAP steelt niet. Oh nee. En wanneer ik praat, dan bedoel ik niet over de kleine man binnen de VAP. Nee, want als het slechte voorbeeld wordt gegeven door het hoofdbestuur, dan gaat dat gebeuren. De VAP heeft toch beloofd om het in de gang naar de verkiezingen van 2020. Hebben ze toch beloofd dat zij het anders zouden doen? Wow, zitting. Travassie. Travasde, een of andere mevrouw die ook een beetje de journalist uithangt. Ja, dat heeft toch een programma Travasde. Meneer, we zijn gewoon politieke hypocrieten hier in dit land. Je moet kijken wanneer je tot mensen praat. Ah jongen, man, Chan, jongen, dan moet u zo de vraag stellen. Dan gaat u me weer, ik ga u weer gelijk aan me denken. Ja, maar je stempo Chan. No, mami, no stempo Chan. Hoe is hij dan daar gekomen? De mensen kan je nog praten over de VAP, dat we man ook voor jou. Maar wat er is gebeurd, dat de pak rammel dat meneer Mussendijk heeft gehad van meneer Van Els, is niet normaal. Ik had er ook wat gezegd in een voice waar ik ze dus opriep om dat gedeelte te laten. Maar wanneer ik de track records van beide heren naga, wil ik bijna denken dat het een Asago-voorstelling is geweest. Gelooft u me? Mensen gaan, manga you know dus zo. Maar mensen zijn bereid heel diep door het stof te gaan voor geld. Nu is het is altijd al een politiek scenario geweest. Nou, de mij draai alle soort, een beetje Wakaman gezegd op zijn Surinaams. De mij draai Margo zegt men, no? Ja. Maar nou na Margo terren. Nou na ekte brokobana ten dus. Nothing is like it seems, mi brada. Kijk, ik zie een van de ABAP-bussen, man. Kijk, man. Mooi, man. Ja? Vol beladen. Ik ben blij voor ze. Kom mij vertellen
wat jij beter gaat doen, hoe jij de criminaliteit gaat aanpakken, hoe jij het financiële vraagstuk gaat aanpakken, hoe jij de economische situatie gaat aanpakken, hoe jij de gezondheidszorg gaat aanpakken, hoe jij al de maatschappelijke problemen waarmee het volk zit. Mi brada, weet u hoe lang mensen niet eens 1 SRD kunnen sparen? Omdat ze komen gewoon niet uit met wat ze krijgen. Daarom ziet u die ontsporing van de jeugd, toch? Die kleine meisjes, want u weet, er zijn mannen en ook vrouwen hier die op kindertjes vallen. Echt waar. Walgelijk is dat, want men maakt misbruik van de situatie van het kind. Apchina bebuna ozo. Me apwang 2-3 dollar, dan ben ik miljonair. Als ik zo'n kind 3000 SRD geef, mi brada, adje, 30 miljoen megapching. Snap je? En dan maak ik misbruik van dat kind. Je moet echt laag gevallen zijn hoor. Maar die dingen gebeuren omdat politieke partijen, en als de NDP zich in het verleden daar ook aan schuldig heeft gemaakt, ben ik blij dat het nu tot het verleden, absoluut tot het verleden is gaan behoren. Want waar je veel mensen hebt, kunnen dingen gebeuren. Ja. Maar we moeten wel ervoor zorgen dat vanuit de leiding, en vandaar dat ik mevrouw Simons weer apart die big up geef als voorzitter van de NDP. Dat ze het heeft aangedurfd om dat te doen. En de hoeven mensen het niet met me eens te zijn, maar laten wij gaan kijken naar wat wij moeten doen om deze samenleving weer gezond te maken. Als het niet nodig is, als het niet dringend is, mine kon het astrateren. Als u me niet gelooft, neemt u vanavond nog een koiri in de binnenstad. Desnoods bel me meer rij konteki dat we rijden even. Dat gaat u zien. Het lijkt op een maanlandschap. Het lijkt alsof je ergens in Oekraïne bent waar men alles heeft platgeschoten. Je ziet bijna geen leven in de stad behalve in de casino's en de suribet-shops. Maar voor de rest, en dat blok daar even Torarica, bij Minanga Yu, tenminste, mi van de jam, mino bos mi moni da pere. Want ik moet de hele maand nog eten. De mensen die daar gaan, en zelfs vele van die mensen doen dat bijna niet meer. En als die mensen zelfs proberen na te denken van pas, maar ik ga chillen alla weekend. Als ik ga 2 keer per maand, dat is maar mij. Lekipje man. Daarom, ieder die ik goed ken, van wie ik weet van, ina ben boem, mij probeer zorgen altijd, let op, dat je nog een potje schrijft in een moro bigi financiële malaise dan inside dekba. Als het niet nodig is, nog een bijwa, nog een kletsgawa, automarkt, unomrakam tapu. Maar mij, ik probeer sorisma, if you budget, no den het is bijna te rekenen via nyang, zou je go forceer go bijwa auto. We zien een auto nog steeds als statussymbool. En als je vervoer nodig hebt, boemboe, auto-serie, meneer. Je hebt auto's van 1986 en 1990 die nog heel goed rijden, hoor. Maar nee, mijn buurman bij een PO, volgens mij een PO, namelijk een plaat noemen, PO-plaat, dus ik ga bij toe. Weet je, als je, kan je het permitteren. Want met de koers nu, ta koers is zaka, het is ja voordeel, maar in een voordeel. Die kring in een voordeel ook toe. Dus dat is het probleem dat we hebben. En vandaar mijn vraag richting de ABOP. Want dat is iets dat de ABOP moet gaan afleren. Mensen mogen jullie bespreken. En je hebt ook bepaalde krabbenkokers binnen de VAP. Een van ze noemt zichzelf woordvoerder. Ik blijf het zeggen. Ik heb 1000 jaar berouw dat ik eens daarbij wat capaciteit met een andere collega van u. Ja. Deze meneer, samen met deze meneer een interview heb afgestaan. Omdat ik toen nog dacht dat het iemand was die het meende met land en volk. Niks is minder waar. En nu denkt hij mij, meneer Benny Miranda, via Culturo TV, dan Mimaku Etegi, ik daag je uit. Want ik vind niet, iemand, mino meki taxanimi, sayo man takif mi, mine furu, mine roof, mine waka van one partij go na trouwen. Jij hebt die dingen wel gedaan, ik niet. Ai, dus dan die kan takif mi, maku nou lolo zomaar pinaman. Ja, kan. Maar maku heeft wel zijn hart op de juiste plek. Niet voor de NDP. Op eerste plaats. Of in de eerste plaats. Nee. Voor land en volk. Maku heeft tenminste de afgelopen 4,5 jaar bewezen
aan binnen- en buitenland, dat ik onveranderd mijn standpunt achter mijn standpunten blijf staan. En in eerste instantie, als ik mijn eigen partij moet aanvallen. Aanvallen is misschien een zwaar woord, maar ze gewoon terecht moet wijzen van hey, de eens naar Azansi. Dan doe ik dat. Als men het nou leuk vindt of niet, of als het gewaardeerd wordt of niet. Sorry. Maar ik heb wel die ballen, ik heb wel de durf om dat te doen. Durf jij dat doen met de VAP? Dat jij kiest om mijn mond hebt. Niet dat ik jaloers ben op wat je krijgt hoor, meneer Miranda. Maar jij hebt tenminste de afgelopen 4,5 jaar bewezen. Ik moet op VAP zijn bij tak bij Kosiso. En dan taki, Yusuf tak van de man discrimineert je en allerlei dingen. U kent het verhaal van die meneer nog, toch? Ik ben naar de ABOP gegaan, daar is het niet gelukt. Ik ben naar de BEP gegaan, dat was niet lukt. Ik was NPS, dat was niet lukt. Ik was, volgens mij, weet ik, doe of waar u bent geweest. Maar mijn brada, je nog kan NDP in de bereik kon dappen. In de bereik kon dappen. Mijn bed is nog let, dappen die kon jaren. Je waren kon even een cargo, maar die door ik kom makkelijk en dan een spot aan kon. Voordat je weer terug bent gegaan naar de VAP. Want op een gegeven moment is dat Migado. Je weet wanneer je een vis hebt gepakt uit een van die trends en je hebt op het droog hebt gezet. Maar op een happen lucht, want hij moet in water zijn toch van in die zuurstof. Bij gebrek aan zuurstof, peebel aan de bakka. Meneer Benny Miranda, tano met ak meneer Ete. Juist ja. Bij diezelfde Wiswasi partij, die je kost toch, ik ben Wiswas den toch, ze zijn racistisch toch, ja, het zijn ondemocraten, bla bla bla, ze zijn absoluut niet democratisch. Ben je niet weer daar gegaan? Heb je een loonsverhoging gekregen? Hebben ze een nieuwe auto voor je gekocht of een nieuwe, want de man praat Hilux. Ik hoop dat alles op je naam is, my boy. Ik heb niks, maar het enige wat ik heb, daarin geloof ik. En dat is standvastigheid, oprechtheid, eerlijkheid, consistent bezig zijn richting land en volk. Maku is niet op de eerste plaats, want dat heb jij wel bewezen dat Benny Miranda op de eerste plaats is. Al jouw volgers, als je ze nog hebt. Want de mensen die dag daar in Oser, ayu waar ik kon op aan even cargo. No, als man bedankt. Die ben wan kostel eisen aan de wan aan dappen. Toch? Na lek fay kong, ja, lek fay kong, net zo, onhoef NDP zorgen dat iedereen gewoon, lek wat adje plotseling, lek wat rotonde bij de dappetapa, adje arif oser, lek fay kooi bekan draai ik baka. Andere mensen hebben nog harder gewerkt de afgelopen 37 jaar vanaf de partij is opgericht. En tot de dag van heden nooit de kon nakat aan het taptafra of hij eisen, dan kom jij eisen. Ben je gek of kan je niet helpen? Ja? Dus, dat is wat ik te zeggen heb. Dus nogmaals, ben ik meer aan de wan na vandaag. Geef ik geen enkele politieke ezel de ruimte om te denken dat hij of zij een geweldig sierpaard is. Want als je ezel te veel aandacht geeft, gaat hij denkt hij al gauw dat hij een geweldig sierpaard is. En ik voed dat soort dingen niet. Meneer McDonald, er is een andere klap gekomen. Jawel. Je hebt een klap in de hand, dat was de aankondiging van de heer Misikaba. Ja. Maar we hebben een verrassing gezien dat partijen die hebben getekend met de NDP een paar maanden terug, de NDP hebben verlaten. En ze beweren dat ze ontevreden zijn met mevrouw Simons. Ze zijn niet ontvangen, ze worden niet gehoord door mevrouw Simons. De NDP is niet meer het huis voor hun, maar de ABOP. Die ze zo, waarbij bepaalde partijen die daar zitten hebben zoveel kritiek geuit op de ABOP. Okay. Maar ze zijn ervan overtuigd dat in een gesprek met de voorzitter van de ABOP, dat je heel iemand anders ziet. En dat ze overtuigd zijn van dat de ABOP de plek is om te zijn. Hoe reageert u op de gebeurtenissen? Meneer, u weet, ook hier geldt hetzelfde lamme van deze plek uit, meneer Misikaba. Alsnog weer feliciteren met zijn herintrede binnen de partij. Ieder weet het, vriend en vijand. Want vandaar dat
je allerlei toestanden krijgt in de verschillende politieke kampen. Want gelooft u me, dit is het laatste dat men had zien aankomen. U weet, de NDP is een partij met veerkracht. Denk oefadong, ubroko saka, udis, udati. Dat we sorry dat we ver komen baka. NDP nou een libi bana bong. Moroi trowe do tijeng, moroi ko fatu. En dan wijs ik u weer het grote verschil met een politieke icoon als meneer Misikaba, meneer André Misikaba. En meneer de wannabe sierpaard van de VAP, die denkt dat hij alles en iedereen wel mag bespreken, maar wanneer men hem een koekje van eigen deeg presenteert, dan wordt die meneer boos. Toch, meneer de geweldige woordvoerder van de VAP. Wil je me zeggen dat de VAP geen enkele woordvoerder heeft die lijkt op de voorzitter? Je wordt gewoon dom misbruikt, my boy. Maar je hebt het niet door. Dit is het laatste dat je door hebt. Ja toch? Oké. De partijen. Meneer, dat geeft alleen maar aan, nogmaals, Maku praat op eigen titel. De woordvoerder zal het veel beter uitleggen wanneer u te spreken krijgt. Ik geef slechts mijn zienswijze als kleine man binnen de partij en binnen de samenleving. Wat er niet is, zal er nooit zijn. Als jij nooit met hart en ziel getracht hebt op te komen voor land en volk, dan was het slechts een scène die je bezig was op te voeren om jezelf in een bepaalde positie te zetten om er beter van te worden. Politieke figuren moeten gaan leren dat het moet zijn Suriname eerst, Suriname voorzien, Suriname first. Mijn hemel, iedereen vecht alleen maar voor hun eigen belangen. Dat maakt dat vele mensen, weet u hoeveel ik tot mensen moet praten in het veld? Want heel veel mensen. En van deze plaats uit wil ik de mensen vragen. Milobi kondre maar misaptak eigenlijk una zen voor stem. Misabi. Usaptak mina pirborzo met tak densani. Maar me begi figo stem. Isa zei anders jo pina moro ef den tu man die stang. Want aan de Santoki wan Brunswijk ook toe. Im stem poerding. If baka verkiezing, want Tramodelo City, dat nou een trasani, maar no de, go met a verkiezing, you denk je moest de, im go stem zoveel mogelijk voor Poerneman. Maar wanneer mensen komen aandraven, komen aanwandelen, dat ze met een bepaalde politieke partij willen werken. Elke partij heeft dat. Denkt u dat de ABOP of de VAP hun deuren ook zomaar voor ze heeft opengegooid? Men wil politieke winst eruit halen, maar wanneer men ziet van... Zonder om mensen te beledigen hoor, maar ik hoor mensen zeggen dat ze met 11.000 mensen, 11.000 leden zijn gestapt uit de NDP. Waarom ga je dan een politieke partij oprichten? Want dan heb je tenminste al 1 of meer dan 1 zetel toch? Dan kan je toch gewoon jouw eigen partij gaan oprichten? Waarom ga je dan onderdak zoeken bij de ABOP? Of is wat wordt gespeculeerd in de samenleving dat bepaalde mensen vanwege bepaalde redenen, dus bepalen ze aan pleit dat bepalen ze maar ik zoek onderdak naar de politieke partij. Omdat mevrouw Simons duidelijk heeft aangegeven dat zij heel hoog in het vaandel houdt ethische normen en waarden. Dat van die ethische code, het hindert heel veel mensen, ik weet het. Maar zie daar het bewijs dat niet ieder die loopt te gillen op politieke podia hoe ze het menen met dit land en dit volk. Allemaal bari toch? Voor land en volk, voor land en volk. U weet, ik heb het een paar keer gezegd en ik ga het weer zeggen. Vos verkiezen allemaal naar voor land en volk. Aan het moment zijn de man die ingezworen heeft naar president, vicepresident, minister, assembleelid, DC de boel. Dat ben ik innes. De man klaar jaren. Na mij, mijn familie, de matif bi, aangekomen. En voor de rest, desma die wan Jim wan chuku onder tafra. Mi zet die woyo jideng. Land en volk. 1000ste plaats afverdwijnen goeren. Snapt u? En dat is de denkwijze van Mimaku. Lekwan bescheiden op in de samenleving. En probeer voor change nationaal en internationaal. Toch?
wanneer men ook ik dacht vroeger zo, van ja, maar dat is maar Holland en om taki en. De mag taki, want even kumbati berja da sang. En wie is je geboren Holland, maar even mangai pa geboren ja, zei ik je mag taki. Maar het is mij zijn €100 konjunu, of een banko euro, of een dosu. Dat we longo wel een MoneyGram of Western Union go taking, of we go Pico, of Calypsona, of Bank Shipping go taken. Dus dat lieben me kapori. De mensen hebben recht tot praten. Wat zijn ook Surinamers? Alleen hebben ze gekozen om Suriname op een ander niveau uit te gaan dragen. De mensen hebben misschien een bepaalde aanbieding gekregen. Toch? Wat moeten we eerlijk zijn? De afgelopen jaren. Iedereen kan je graag viven en een boer ook na konderen. Maar allerlei politieke vriendjes en vriendinnetjes die niet eens 1 en 1 kunnen tellen, die bekleden de hoogste functies. Meneer, we hebben tegenwoordig DC's die niet eens de lagere school hebben afgemaakt. Geloof me wat ik u zeg. We hebben DC's omdat zijn vader de tweede man is van het land. Of we hebben DC's omdat die mevrouw DC is. Werken oudere kinderen op het commissariaat waar ze daar werken. Gewoon oudere kinderen. Zo schaamteloos zijn we. Andere mensen denken dat ze nog steeds toneel spelen. Dus ook op het commissariaat waar ze te werk zijn gesteld als DC spelen ze de hele dag toneel. Toch? Wanneer men voor de camera komt staan. Nee, geen enkele zwaar beladen truck, houttruck mag langs. Parbotokolukum. Want wanneer de collega DC van een ander district erop belt, die envelop ligt klaar hoor. Dat alles aan is het. En wanneer die bestuursambtenaren die daar zijn strakke werk doen, dan worden die mensen door de DC of door de DC's teruggefloten. Dat is omdat mensen gewoon bestuurlijk niet onderricht zijn. De nonjang kasifu den rokos ade doe. De besef ot serieus arok of den de. Ik ben ook boos geweest op de NDP, want ik vond dat wij dit van decentralisatie eerder doorgevoerd moesten hebben. Met de districten zit de eigen structuur. Zij moeten alleen maar aan jou rapporteren. Als minister, jij rapporteert weer naar de assembleeleden en naar de president, CQ vicepresident. Maar laat dat district zelf voorzienend zijn. Maar dan moet je wel de juiste DC's zetten. Om het juiste werk te doen in het district. Om zo het juiste resultaat te halen. Dan komen we weer op die vraag die u me gesteld heeft, meneer. Voorzitters van de partij. Daarom zei ik u, ik ga niet afgeven op mensen. Maar mensen moeten eerlijk zijn. Bij de afgelopen verkiezingen hebben sommige van die voorzitters niet eens 500 stemmen behaald hoor. Met hun partij. Als voorzitter inhalen niet eens 500 stemmen. Dat is erger. En wanneer men met dat leugenverhaal komt, nogmaals, van 11.000 stemmen. Waar zijn al die mensen? Ja, 11.000 mensen. 11.000 partijleden. Mi brada. Weet men wel waar men over men praat? 11.000 na aantal sting. Sa Abob Halja zo in Paramaribo, als ik me niet vergis. Snapt u dus? Laten we je wil van politieke partij verwisselen. Ga. Staat je vrij. Maar scheld niet uit. Loop niet af te geven op de partij waar je vandaan komt. Want geloof me, de partij waar je bent gaan aansluiten. Den Pau Biggie volgt. Wacht maar dat hij de miwatje. Wat dan maar zo'n tijd. Of dan maar een oude want doe. Asem staan dan ook toe. Mevrouw Simons heeft aangegeven in interviews dat ze op de hoogte was. Weet je, informatie bij Playbaas had. Er waren geruchten dat die mannen bezig waren van tevoren. Bent u van mening dat ze had moeten proberen om die man op andere gedachten te brengen? Nee, want wanneer je... ik ga erop bekijken. Mevrouw Simons zou het gedaan hebben wanneer ze wist dat het soelaas zou bieden. Maar wanneer je weet dat mensen wat je ook zou doen. Kijk, die meneer, een van die heren, vindt van... Bouterse is nog steeds, Daisy Bouterse is nog steeds mijn voorzitter. Dan ben je geen democrat, er zijn toch democratische verkiezingen gehouden in de partij. En mevrouw Simons heeft gewoon... Mevrouw, denkt u dat meneer Bouterse, waar hij ook is, niet eens is dat we mevrouw Simons moeten ondersteunen? De verkiezingen zijn gehouden. Ziet u niet dat zelfs meneer Ramon Abrahams, meneer Ashwin Adin, mevrouw Bouterse, mevrouw Simons steunt? Wie zijn wij, kleinere mannen binnen de partij, dat u aan time jugu jugu? Laten we daarmee ophouden. En van deze plaats uit doe ik weer een beroep op mijn NDP-kameraden. Mijn NDP-broeders en zusters.
Laten wij eensgezind achter de voorzitter staan. Die mevrouw probeert haar best te doen. Maar ze kan alleen daarin slagen en er opzet slagen wanneer wij er die ondersteuning geven. Te unu kraken baka. Lek voor bij kraka voorzitter Bouterse baka. Lek voor bij kraka waarnemend voorzitter Ramon Abrahams baka. Ook kraka mevrouw Simons baka ook toen. Simple as that. Plain en simpel. Maar we gaan gelijk komen met... je komt ondemocratisch over... Mensen moeten ophouden voor pleiten revolutionair. Want als je een echte revolutionair bent, dan sta je achter welke leider op een eerlijke en correcte wijze is gekozen door de leden van de partij. Waarom tegenstribbelen? Want je accepteert de uitslag niet. Je wil het niet accepteren. U heeft de geruchten gezien die voorbij gaan. Ja, mevrouw Simons trekt mensen voor die corrupt zijn geweest. Missie Kaba, noem maar op. En Karwalon denk in de berichten. Is iets bewezen? Ik hoop dat de mensen die dat lopen te bazelen veel schonere lei hebben. Meneer, niemand is goed, ook deze man niet. Daarom zeg ik vind het super dat mevrouw Simons het heeft aangedurfd om dit onderwerp aan te snijden van wij gaan dat pad op. Wie weet dat hij wil komen stelen, blijf weg. Wie weet dat hij corruptie wil komen plegen, blijf weg. Want Woosroute, ik ga niemand in bescherming nemen. Dat is wat we moeten doen, want die denadei, juist die mensen die zoveel hebben gevreten van ex-president Bouterse. No, mi bij Barama Bouterre. Ik hoor die dingen toch? En als mensen willen kletsen, kan ik namen noemen. Ja, want men houdt niet van de waarheid. Wanneer ik bepaalde namen hoor, die zijn overgestapt en al dat soort dingen. Ik herhaal het. Het zijn juist die mensen die er supergoed van zijn afgekomen. En dat vind ik zo gevaarlijk hypocriet. Want dan loopt men nu te janken. Alsof mijn vind not die jongen en ik ben ontevreden. Meneer, wat about die dieharde veldwerkers? Die elke verkiezing, vanaf verkiezingen hoor je. Vanaf NDP op Odesma, Euroko diehard in het veld. Er zijn mensen die nooit wat hebben geëist van de partij. Ik praat niet over mezelf. Ik praat over vele anderen die kennen, want meer tak altijd eigen lof stinkt. Maar er zijn genoeg mensen die nog nooit wat hebben geëist van de partij. En juist die vogels die even zijn komen binnenfladderen. Die politieke helikopters en de parati. Dat is fenomenair. Maar in de ai, de bereik, zaden we aan bereik. Dan ben je niet gekomen om het land Suriname, om het Surinaams volk te verheffen, op te liften. Not ook. Je was bezig met je eigen agenda, je eigen enge agenda. En daar mevrouw Simons nu, dat helemaal. Ja, ze heeft alle hoop van ze de grond ingeboord. Dan mevrouw Simons nog boem. Dan, dit is misschien een beetje zwaar overtrokken, maar je begrijpt wat ik bedoel, hè? Ja, dat men gaat er kruisigen. U moet kijken toch, hoe mevrouw Simons voorzitter is geworden, weet iedereen plotseling iets van mevrouw Simons. Daarvoor hoor je niks. Hoe meneer André Misikaba terug is gekomen naar de NDP, zie je allerlei fake news en allerlei troep. Meneer Adin idem, mevrouw Bouterse idem, meneer Abrahams idem. Ja toch? Die mensen die dingen schrijven, en geloof me, het is de VAP Mediacommissie die dit soort dingen doet. Ze vergruisen zelfs hun eigen ABOP-coalitiepartner. Zij zijn alleen goed. U moet kijken, zij zijn alleen goed. Want u moet kijken. Dan schrijven, ze gaan zelfs zo ver dat ze zelfs zaken tegen de VAP. Dus dat is het walgelijke venenigen van de VAP. De VAP-top. Ja, waar de president leiding aan geeft. Die mannen gaan zo ver, zo laf en laag zijn ze. Om te doen alsof andere politieke partijen, vooral de NDP, bij schreef des aan het pot des aan het op FB. Terwijl dat is maar. Het is makkelijk om zo te doen toch? Maar die doet zo, als je dat tenminste 3 is orkayu. En dat is wat de VAP doet. Kijkt u, alles wat verkeerd gaat, schuiven ze voor hun coalitiepartner de ABOP. Zij hebben alles goed gedaan. Alles hebben ze goed gedaan. Volk van Suriname, dat maakt mij tegen hoe stem voor donderding op. Om jaggi denken. Als ik de laatste bericht heb gevolgd, dan lijkt het alsof
de posities van verschillende politieke partijen, grote politieke partijen, in twijfel worden getrokken. Kijk, we hebben dat van mevrouw Simons, weet je, de Meicharwan Broeia komt tussen Simons Abrahams. Dan heb je dan ook een... Ik hoop dat het volk dit kan zien. Dan heb je ook nog... Hoe wil je me dit komen vertellen wanneer je weg bent gegaan? Iemand die een diehard lid is van een partij. Nee, Guerra. Dus je ook weer voorzien. Gwaliba vrouw. Dan ook die de atra vrouw die het. Aima mi lobby etere. Meta lobby etere. Broer. Laten we ophouden nou. We hebben ook een situatie daar bij de NPS. Dat het voorzitterschap van Rusland ook een beetje in twijfel wordt getrokken. Zijn leiderschap. Weet je, Wallobroeia hier, Wallobroeia. Dat is nu al 2 jaar dat de NPS weg is van de VAP. En eigenlijk merk je geen verschil in het regeren. Het heeft niet echt een effect gehad om door te kunnen regeren. Kijk, in het verleden heb ik meneer Hesdy Pigot gevolgd, de secretaris van de NPS. En die meneer was zo bezig allerlei geweldigheden van de NPS op te sommen. U weet hoe ik ben, Milop Taxan lek van den deur. Dus ook in dat geval, trouwens, hier in uw programma heb ik een paar keer. De NPS gaat dat nooit doen met de NDP hoor. Tenminste, de oude garde. Ik weet niet van de nieuwe mensen. Misschien dat die een ander elan kunnen brengen in de partij. Om eerlijk en oprecht bepaalde dingen te zeggen. Bij NDP bij verkeerd intakken. Maar bij NDP doen we ons aan intakken toe. Want meneer Pigot, inere abra Weidenbosbrug nou? Inere abra Kopenhagenbrug nou? Are you making? Na NPS making. Hoeveel palen meneer Pigot zijn er in der tijd niet geheid geworden? Niet eens wang. Pis wan broodje kon. En de wan chin broodje zo met je bij de buskutu broodje. If je trapt om zit eraan en tapij broko. Jullie gillen Brokopondo overeenkomst West-Suriname plan. Jullie moeten je schamen. West-Suriname plan van ergens naar nergens. Er zijn zoveel gelden gestolen daar in dat project. Ja, laat hij komen opsommen waar al die gelden naartoe zijn gegaan. Maar men zit steeds te kletsen over de NDP. Meneer Pigot, de Malik you, tot je laatste ademtocht ga je blijven ontkennen dat de NDP, you kan tak zeggen wanneer NDP, maar wij hebben structurele ontwikkelingswerken neergezet. If en of Bouterse, Weidenbos en al die andere prominente NDP'ers. Tano meneer Ibo knap uren in een rijja sa fereren. Ibo knap urenlang na een ver dat baka ook toen naar Jannie Bos kamperen. Ja? Meneer Pigot, weet u hoeveel mensen van uw NPS in huizen wonen die door de NDP-regeringen zijn gebouwd? Leg van mij egi toe. Flora, want de NDP's maar ook dit in Oslo. Die NPS beginnen een project. Maar het waren heel veel huizen waren onafgebouwd. Na die reform is men doorgegaan. Toen Lembo dat verleden zei in diezelfde bakanatori, wilde meneer Pigot het toch ontkennen. Want hij had die gedacht dat meneer Lembo lek voor Gwenti, Lembo de op de hoed op de sanati. Wel, maar Lembo aan altijd weer vinden. Toch? Maar is iemand die heel goed op de hoogte is van zaken. En Wansan Wilop van Man, dat is gisteren weer gedemonstreerd. Toen hij, terwijl meneer Oosberg daar was, het contact heeft gelegd met meneer Joyong. Van de NDP, of tenminste ex-NDP'er Joyong. Nu prominente ABOP'er. Ik wens die meneer alle succes. Alleen weet ik één ding. Ik wens hem alle politiek succes van de wereld toe. Alleen moet hij niet vergeten. Er zijn ook andere partijen die in der tijd zich zijn gaan aansluiten bij de ABOP. Holder de bolder de man logo. Wat hoor je van ze vandaag aan de dag? Meneer John Nazib daar, ik wens u alle geluk van de wereld toe. Met uw toetreding tot de ABOP. Ik hoop dat al uw politieke wensen nu in één toverslag, in één klap, door de koning van de geel-zwarte partij, dat hij met zijn toverstaf
zijn gouden toverstaf u een gouden toekomst aan zal bieden. Niet eens binnen de partij. Want laten we even eerlijk zijn, de ABOP, mij hoeft het niet met me eens te zijn, maar de ABOP heeft die partij niet nodig. Die partijen hebben de ABOP nodig. Kinta kakri toch? Eén ding heb ik wel geleerd de afgelopen jaren als politicus, meneer. En dat is, want zolang ik je bemoeien met politiek, nou maar om te you know een politicus. Ja? Daarom heb ik u even afweken om even een ander punt te maken. Volgens mij was het de vorige uitzending of 2 uitzendingen terug. Ja. Heb ik u gezegd. Ik was in het begin ook een fel voorstander om samen met de verschillende influencers en de mensen die zo actie voerden en allerlei dingen. Maar daar ik mensen, want dat is echt mijn ding. Hè. Ik kan mensen heel goed analyseren en scannen en al dat soort dingen. Misschien dat nog. En dat heeft me gepakt bij meneer Biranda, omdat ik nog nooit met hem echt in een tête-à-tête had gezeten. Ten beste toelees even naar een kadewins wat afvuren. Dat zou ik gelijk zien van, nou, dan ga je nooit meer met wat interview samen. Ik wil niet geassocieerd worden met mensen die alleen maar politieke onwaarheden vertellen. Alleen maar om zichzelf goed vet te mesten binnen een bepaalde politieke partij. Die elke dag bezig is het volk van Suriname dood te maken op alle fronten. Maar je neemt het voor ze op. Stel door wat meneer Cedric van Samson ook doet, toch? Je moet kijken, hij laat die durven om de VAP een keer terecht te wijzen. Net als hoe ik dat wel doe met mijn NDP. Ja. En daarom dat ik niemand meer ondersteun. Zolang ik niet zeg van, jij bent echt werkelijk bezig in het belang van land en volk. Ik doe het niet. En daarom ik mijn roepa volk op ook toe. Als het niet nodig is, uno go stak, uno mek no maar haar uno. Want in de mondis mensen, uno go stak, want president Santoki, na one awani, dat doe burgerlijke ongehoorzaamheid, zodat hij de noodtoestand kan afkondigen, zodat de verkiezingen niet door kunnen gaan, zodat hij lekker door kan zitten. Regeren, ja, met hoofdletter regeren, ja, met zijn stelletje boeven en bandieten, die politieke kaalvreters, die politieke oranje springkanen. Normaliter zijn springkanen groen, niet deze, ze zijn oranje. Ja toch? Zijn oranje en geel-zwart. Ja, want onderschat de geel-zwarte springkanen ook niet. Mensen denken van, jongen, mijn baan noteren, kom kraptik. Dat is wat er nu gebeurt, kraptikbeleid. En daarom waarschuw ik alle NDP'ers, sa volk, oju aan ruimte, baka. Hoe is dat met tegen? Voorzitter Ora Kamtap, trouwens, afas van voorzitter, denk ik, bisap tak aan Ora Kamtapu. Want me dat op pritu cross voor aussteren. Letterlijk, even denk ik weer aan volk in de baka. Aan volk nyan pina tumsi. Dit gedonder moet ophouden met al die politieke oneerlijke mensen. Als je weet dat je niet eerlijk gaat zijn in de politiek, rot op. Kom niet in beeld, want ik ga je exposen. Sorry. Vooral met die investeerders die voor de deur staan, ready om te investeren in ons. De minister van Buitenlandse Zaken, Bibes, heeft het al gezegd. Investeerders willen zekerheid van continuïteit van goed bestuur in Suriname. Ja, die meneer praat politieke taal. Waarom heeft hij niet gelijk gezegd dat in elk geval de afgelopen 4,5 jaar er absoluut geen goed en hoe het weer, betrouwbaar beleid gevoerd is dat de investeerders aan kan trekken. Meneer, investeerders zijn juist bang. Wie wil komen investeren in een onveilig land? In een land met ontzettend veel criminaliteit. Wie wil komen investeren in een land met een schommelende koers waar een paar goedoemangs binnen de regering bepalen wat er gebeurt? Wie wil komen investeren in een land dat gewoon financieel, economisch super onstabiel is, instabiel is? Wie wil dat doen? De mensen die goed bestuur hadden beloofd. De president loopt nog steeds na 4 jaar te janken. De vorige regering. Diezelfde zee die wordt nog steeds afgedraaid. Maar mensen zijn miljardair geworden hoor. Inclusief de president. Miljardair, want hij heeft zoveel geld dat hij een huis van $220,000 koopt. Voor zijn smokkelfotozone in Amerika. Nee, ik heb het gedaan. Wil hij me zeggen dat hij
eens een spaargeld is aan. President. Mi portemonnee no mooi, maar. President na igoi saka no, dat je mek disi. Dat je mek disi no. Fubaya oso jismoko foru. Ik verzoek je hoor. Ik verzoek je. First Lady a 35.000. Die Iteki. Zogenaamd een soort project. Ik hoop dat jullie het weer terugzetten. Want jullie die jullie mond vol hadden over goed en eerlijk bestuur. Suriname is nog nooit zo oneerlijk bestuurd als wat er nu gebeurt hoor meneer. En wanneer mensen praten meneer, het grootste voorbeeld zit hier. Dat im dede. Dan zitten mensen hier te beloeren en al dat soort dingen. Maar ja, de VAP, als ze tenminste een beetje verstand hebben tussen hun oren, dan weten ze dat deze man voor niks en niemand terugdeinst alleen voor God. Gado wan kan takangami. Nangami voorzitter van mijn partij. Nanga aladen trabijuwang in een partij die Euroko in het belang van land en volk. En weet je meneer Del, ik ga zelfs verder. Dat al zou het zelfs een politieke opponent zijn, al zou het een politieke voorzitter zijn van een andere partij. Maar het is iemand die nog eerlijker is dan mijn voorzitter. Of dan mijn persoon. Dan ben ik bereid naar hem of haar te luisteren. Maar wanneer jij de afgelopen 4,5 jaar openlijk open season hebt verklaard aan jouw vrienden en familie om dit land leeg te stelen, dan ben ik jaren. Kom vertellen waar al die gelden van staatsolie zijn opgepot, op welke rekeningen ze staan. Kom vertellen waar al die jaarlijkse gelden, die IAM Gold stort, die Sur Gold stort, die Newmont stort. De minister Bibes weet er alles van toe, want hij is nog steeds directeur daar. Hij wordt nog steeds vet, kijk, hij is een vet salaris. Maar meneer, smijt de derde, laat me u even ook één ding wijzen. Iemand heeft het voor me opgestuurd. Laat me even kijken hoor, waar is dat ding weer? Ja, dit ja. Al die vette salarissen van. Want de kleine arbeider, die krijgt niks hè. Er is geen geld. De rest van het volk mag kraperen. Ja? Koopkrachtversterking. Wanneer die mannen al dat soort dingen krijgen, dan de man ik kies gewoon 46.000 erbij. Tramana 48.000. Ja? Maar er is geen geld. Maar mensen krijgen 1,3 per maand. Kijkt u naar de salarissen van de directeur en de onderdirecteur van de EBS. Een staatsbedrijf. Mensen leunen al dicht bij de 500.000 SRD per maand. En kijk hoe de bedrijven letterlijk op hun gat liggen. Arbeiders hebben de afgelopen jaren niks erbij gekregen. De arbeiders die het bedrijf in stand houden. Maar de directeur van de EBS doet alsof het bedrijf zijn eigendom is. De directeur SWM idem. Ja, de directeur staatsolie idem. Je moet kijken. De VHP loopt vandaag de dag te doen alsof zij staatsolie hebben opgericht. Weet je hoe deze mensen staatsolie hebben vergruist? Maar mensen zijn zo waardeloos, laf en laag vandaag aan de dag. Toch? Om vandaag op politieke podia meneer Eddie Jarab alleen de hemel in te prijzen. Oma Samsanga Daisy Bouterse, de daadwerkelijke grondlegger van staatsolie. Die heeft mij gewoon letterlijk gewist. Toch? Want deze partij houdt ervan om te doen aan geschiedsvervalsing. En daarom zal karma al deze politieke geschiedsvervalsers blijven achtervolgen. Mi lobby kondreman, mi hoop, mi oppo ai baka, chimoro boom. Fusor you saipsa na ina kondre funu. Mino up next tegen no wansma. Maar ik, wanneer ik bezig ben voor land en volk, dan mi ano NDP'er, dan mina stranamang. Laat dat duidelijk zijn. Niemand hoeft van me te houden. Want meneer Sukufusman loopt me. Gadom loopt me. Gado die give me ati voor tak, voor come up Jimmy people.
Gado Muslopmi. En voor de rest laat ik het over aan die eerlijke Surinamers die een bepaalde boodschap hebben aan wat ik die zich terug kunnen vinden in Sametja. Toch? Want de eerlijk, oprecht, de wan boenva kondre. Dat de chitak no samaketak ja ayatru. Makune taksan om likes. Smanaf lop samaku etaki, maar on the long run weet ik één ding. En dat ga ik nu even bij voordat ik officieel afsluit. Even zeggen aan die mensen die dit waardeloos politiek gedrag elke keer weer vertonen. Zolang ik de politieke wensen nog in vervulling. Om dan heel vals, laf en laag weg te trekken. En allerlei dingen plotseling vertellen over hun partij waar ze vandaan komen. Onthoud één ding. Politieke hebzucht zal altijd leiden tot politieke dood. Ga de geschiedenis na. Al die mensen die hun partij zijn gaan vergruisen, die denken, wauw, een trappartij, op een trappartij, die ze voor zich denkt, doodgeboren kind. Je hoort niks meer van ze. Let op dat dit jullie niet overkomt. Ik herhaal, politieke hebzucht zal altijd blijven leiden tot politieke dood. Jongeren, na weekend. De ABOP heeft een activiteit vandaag. De NPS heeft eentje morgen. Maar we weten hoe het aan toe gaat bij bepaalde politieke partijen wanneer ze hun activiteiten hebben. Nogo na probleem na een skoto. Unogo parkeer autopo wani omdat na je partij e horsani. Unogo doet don sani, unogo nyam bita. Wat ik al het begin al heb gezegd. Tumsi voor ongelukkig epsa, tumsi voor mankeri dede e fadong. Onnodig. Nogo smoko jonko. Nogo nyan koka. Nogo drink biri, nogo drink tranga sopi. Nogo zwaar vasan nee. Ooit die toestanden weer. De snoepjes aan alle soort toestanden. Ja toch? Bij vergeten hoe dat ik weer heet. Ja, sukru. En alle soort geweldige dingen. Ja toch? Ja, unogo nyan droga. Waardoor je verstaan om een boom. En dat je nou een libi prooi. Nog je wang. Maar je tra onschuldig libisma. Let op. Vooral dat evenement ba. Ik hoop dat een leiding voor ABOP en Archimiboskopu ook toe. En dat deze mek moeite voor mek alles aan ordelijk. Want wanneer je iets organiseert, moet je daar al beginnen te bewijzen. Dat jij organisatorisch vermogen hebt om dit land te kunnen leiden. Want anders, wie soort activiteiten organiseren, maar is het slechts een uitje voor bepaalde mensen. Dit is mijn kokoirip chinsen. Dit is mijn koiri wakabai bij de sani. Dit is mijn jump in de besguani keri baga. Den jump in de besgua brokopondo baga. Den jump in de besgua sipali wini baga. Den jump in de besgua marwina baga. You name it. Ja? Me winsu alamala. Wa rustig weekend. Makulobunu. Utek mi ook toen in lobby. En dat wij shoes revi. Trawiki na gadowani baka. Na in uw eigen programma. Mooie woorden die zijn niet waar. En ware woorden die zijn niet mooi. Begin bij jezelf. Om te helpen om dit land drastisch om te buigen en te veranderen. Want alle verandering. En hij begint aan een trasma. Hij begint aan ons revi. Mimaku hij begint aan misrevi. Dat maakt mij actie op begin aan isref toe. If u allemaal beginnen ons revi, dat hij komt. Dank u wel, Cultuur TV directie, nationaal, internationaal. Dank u wel. Kijkers en luisteraars, met taku ook toe Grantangi, doe bon potjesi Archie en Luku. Mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Grantangi en Tetrawiki. Kijkers, dit was Cultuur TV Open Mic met de heer McDonald. Dank u wel en tot de volgende keer. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Cultuur TV.
Tam Sabaka gang. We Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws. Don't look up je nieuws. Culturo Nyunsu. Pas de vastrat is respuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuw. Culturo Nyunsu. Pas de vastrat is respuntu. Suriname zo een hele clan. Maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari. Alas my bari. Ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari. No abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini. Isha idol in the stance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo vegro. Be wela fu wat I guess tak I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi eshi ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dollar. When I go follow. Culturo TV. Be anyu sunele. Culturo TV. Privilege. Culturo TV. Be anyu sunele. Culturo TV. Privilege. We go diki diki. Unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie. So lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturo TV. Be anyu sunele. Culturo TV. Privilege. Culturo TV. Be anyu sunele. Culturo TV. Privilege. Ranang saisa. Alas my bari. Culturo.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kou dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ai kragi. U de bereid doen. Aksa volk vijf wangen de stijging. En voel vergelijking. Hoe a bewijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Bona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voel de ta eisding. Want hoe beweer ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturo Nyunsu. Pas te vastrat is respuntu. Ude baniu. Sadef arkina nieuw. Culturo Nyunsu. Pas te vastrat is respuntu.